Voor de cliënten van alle jaren wie het groot feest. Het wie werd tijd voor toertocht met z'n allen, dat ze alle jaren een dag met een chauffeur meerijden mochten. Ja, en ik had altijd geluk, want ik ging elke keer aan mij. Ik kan me aan heel veel plezier, we hebben een heel goede boom als je het opbouwt. En daar ben ik ook heel blij om. En dat wil ik dan graag zo houden. Die zorgen daar eigenlijk gewoon het hele jaar naar uit. Hè? Die vreeg je gewoon al van daar in, van nou kan ik weer maar naar hier. Maar dat tiert, hè? Op blij bij zijn lei. Ja, maar net achter op het dier rennen. Dat bloeit bij de dier. Geloof ik bij de tiert. Ja. Of er een jaar achterop. Ja, dat mag net. Achteruitgang is een stilstand. Juist. Ik kan makkelijk in de auto komen, hè? Ja, dan weet er zo maar in. Ja. De stoet riet van 10 om 3 uur een route door Friesland heen en sa ik door Sint-Jabik. Dan zijn mijn ouders. Dat vind ik ook wel heel bijzonder. He, wel een mooie omgeving die ik wel ken eigenlijk. Nou, ik heb wel onze vregen van wat ze aan de achterkant van de dik willen staan. Om even te zwaaien, maar ze kon niks beloven, want misschien wie ze ook wel voort. Er wienen zo'n 80 chauffeurs die graag meerijden doen. Dat is een vast ploegje die hem alle jaren weer oormeldt. Ja, prachtig. Hoort ze wat er is. Ja, dit is mijn 26e keer. En bloed elke keer bloed weer geweldig. Gewoon super. Want ik believe gezegd had van mij van de dag. Ja. Ik ga even een beetje de leer eruit, maar... Het is wel een hele organisatie. Hè? Er was natuurlijk een startlocatie en een lunchlocatie regelen en ook een route betinken. Hè? Dus er komt wel wat bij Sjen natuurlijk om het al te regelen. En dat hebben jullie al weer klaar eigenlijk.